Dames en heren, jongens en meisjes. Welkom in ons theater. Veel plezier en schrik niet. Een groot applaus voor groep 8. Ongelooflijk. Er is hier niets veranderd. Alsof de tijd heeft stilgestaan. En alles is er nog. Het podium, de zaal. Kijk nou Jelle, we hebben bezoek. Sst, niet zo hard praten, anders hoort hij ons. Hij kan ons niet horen Jelle, want wij zijn geesten. Ik kan de geur van toen nog steeds ruiken. Zelfs het publiek zie ik wel voor me. Weet u, vroeger was hier een theater. En niet zomaar een theater, maar het theater van Angelo Cabaretti. De man die geweldige theatershows maakte. En omdat hij van Italiaanse afkomst was, noemde hij dit dan ook zijn theatro. Is de voorstelling al afgelopen dan? Kom Jelle, wel een beetje bij de tijd blijven hè. Erg geestig, Hanneke. Hè? Wat is er? Is er iemand? Zeg nou wat, wordt er nog iemand wakker? Maar dit is ook de plek waar ik Bella voor het eerst ontmoette. Ik vond dat zo mooi dat ik bijna niks tegen haar durfde te zeggen. Het enige dat ik dacht was... Wilt u weggaan? We zijn al jaren gesloten. Ik wist niet eens dat dit theater nog bestond, wel dat al jaren leeg staat. Gelukkig kon ik nog net door de achterkant door een raampje naar binnen. De voorkant van het gebouw is helemaal dichtgetimmerd. Zo te zien is er hier al jaren niemand meer binnen geweest. Aha, u vindt dat een inbreker. Ik wil geen ongewenste mensen hier. Je hebt het toch niet voor ons hè? Bemoei jij niet mee. Ze had altijd chagrijnig als ze net wakker is. Het is bijna alsof je de mensen van toen nog steeds kunt horen. Wacht eens even. Ik ken jou. Jij bent? Ongelooflijk, maar dat is... Hij is allemachtig dat ik ter plekke dood mag neervallen als het waar is. Je bent al dood Jelle. Alsof Angelo Cabaretti nog steeds in dit theater is. Hooggeëerd publiek, dames en heren, jongens en meisjes. Welkom in de wereld van make-up, glitter en glamour. Welkom in mijn theater. Welkom in ons theater. U zit
weg, je moet mij vergeten. Nee Mila, ik hou van jou. Ik kan je toch niet achterlaten. Met passie, Dave. Zo gelooft niemand je. Nee, Eddie, als mijn vader erachter komt, Dan wat, mijn liefste? dan ruikt die verschrikkelijke knoflooklucht weer uit zijn mond, Dave. Gadverdamme, je bent zeker weer uit eten geweest. Bella, waar slaat dat nou weer op? Ja, Ik kan zo niet... Wat is er nou weer aan de hand? Ik kan zo niet werken, Nico. Hoe moet ik nou in mijn rol blijven als mijn tegenspeler iedere dag naar knoflook ruikt? Kunnen we de scène 1 keer helemaal doorspelen? Dan mag ik mijn acteurs wel verwachten. Niet zolang hij uit zijn mond stinkt. Papa, ik wil een andere tegenspeler. Dave, je kan in het weekend beter naar de Griek gaan. In het weekend repeteren we toch niet. Het spijt meneer Albert, maar het eten is daar zo lekker. Ik weet het, Dave. Die Griek was trouwens een fantastische tip van jou. Oh ja, u was dit weekend 25 jaar getrouwd. Hoe was het? Ach, weet je jongen. In de 25 jaar huwelijk moet je niet altijd naar je vrouw luisteren. Dat kan echt niet, dan word je gek. Nee, ik bedoel het eten. Oh, het eten, ja, fantastisch. Ik ga nu eerst even met Cabaretti praten, want ik denk dat ze nu voor het paar getelde dochtertje Bella helemaal aardig opgezocht heeft. Is onze prima dan nou weer beledigd? Ik weet het niet hoor. Ik denk dat die liefdeszinnen niks wordt. Ze is niet geïnteresseerd in je, Dave. Bella gaat alleen om mannen met geld. Weten jullie waar Nico is? Ik praat met Angelo Cabaretti over onze liefdeszinnen. Is hij straks alweer aan het klagen? Dat meisje is iets te verwend. Zij zou maar echt verliefd moeten worden. Ja, zeg, kom je terug? Je kunt niet zomaar naar binnen lopen. Mens, zul niet. Ik heb een afspraak. Wat komen we hier doen? Hij wil naar binnen lopen, zonder te betalen. Hij kan het niet betalen. Er is ook geen voorstelling. Ik kom voor de auditie. Het spijt me meneer, maar we zijn al lang begonnen met de repetitions. De audities waren voor een maand. Dat weet ik. En daar kom ik auditie doen. Hij heeft me zelf gebouwd. Hij, u bedoelt tegen onze regisseur? De regisseur, ja, dat zou wel kunnen kloppen. Hier, muts. Kun je die even in de garderobe ophangen? Nico Albers, waarom heb je mensen uitgenodigd voor de auditie waar we al lang begonnen zijn met de repetitions? We hadden nog enkele goede mensen nodig. Dag, ik ben Amar de Rode. We hebben elkaar telefonisch gesproken over de auditie. Telefoon, auditie, ik weet er niks meneer. Hier is mijn kaartje. Zie die A.J. de Rode, professioneel acteur. Het nummer van mijn agency staat eronder. Oké, ik laat wel iets van me horen. Nico, ik eis een verklaring! Relax Zola, het komt goed. Ah, Ahmal, ik ben blij dat je er bent. Je hebt ook kennis gemaakt met de anderen, zie ik. Wat heeft dit te betekenen, Angelo? Ik zeg altijd, de show must go, my dear. Mensen, vrienden, kassière. Vol trots kan ik melden dat wij Ahmal de Rode bij ons hebben. Ahmal speelde vorig jaar nog een rol in de soapserie Goudmijn. Bij ons zijn de rol van Eddie Bodant gaan spelen. Kom jongen, ik zal je rondleiding geven door ons prachtige theater. Die Engert heeft juist mijn rol ingepikt. Nico, dat kan toch niet? Ik heb ook mijn regels, ik zei al, het komt goed. Ik weet niet, Amos. Vriendje van de baas. In arrogante kwal, dat is hij. Hij is leuk. Oh, daar heb je hem ook nog. Tja, jongen, zo heb je nog een gouden carrière en zo is alles weer voorbij. Vijf, 6, 7, 8, staan. Rechts, omhoog, links, omhoog, voetje, draaien, achtervoor. Ja, stop maar even, Dolores. Wat ben je aan het doen? Sorry hoor, maar ik ga net even te snel. Ik kan het tempo niet bijhouden. Dit is al de derde keer dat je het tempo niet kunt bijhouden. Kunnen we dan niet wat langzamer dansen? Nee, dat kan niet. Dit is de scène waar Milla en Eddie voorgoed afscheid nemen van elkaar. Dat is een heftige scène waar geen langzame dans bij past. Misschien moet je maar niet mee doen in deze dans. Niet meedoen, maar... Hallo, wil ons met een zenuw inzinken? Nou, lekker zitten. Je kunt dokter halen. Ik denk niet dat het nodig is. Waarschijnlijk is het alleen maar... Maar ik ga de dokter halen. Dolores, blijf bij ons. De dokter is onderweg. Nou, wat een drama. Kan iemand even een glaasje water halen voor Dolores? Haal jij even water voor Dolores? Ik glas op een emmer. Ik zou bijna zeggen, doe maar een emmer. Maar een glas is prima. Waar blijft die dokter nou? Kijk dokter, daar ligt de patiënt. Ah, laat mij maar even kijken. Je bent toch niet zo'n kwakzalver, hè? Kwakzalver. Wat
Wat is dat voor belediging? Nou ja, ik noem het maar even. Ik heb namelijk slechte ervaringen met plastisch chirurgen. Dit is geen chirurg, Maria. Dit is een huisarts. Ik ben al 3 keer bij een plastisch chirurg geweest. Maar het resultaat is wel altijd tegen. Ja, dat zie ik. Nee, helaas. Ik wil geen hartslag. Wat? Kan dat nou? Geen idee. Zulke dingen gebeuren nou eenmaal. Dolores! Een vers glaasje kraanwater. Laat maar, het is te laat. Of misschien toch niet. Wat bent u nog een dokter? Iedereen is stuip op een lijf jagen zoals hij niet dood is. Dood? Wie heeft het hier over dood? U hoorde toch geen hartslag? Klopt, mijn stethoscoop was namelijk stuk. Nou, gelukkig heeft de huisarts het ook wel eens mis. Zolang er geen oor aangenaaid wordt door een plastisch chirurg, zeg ik, lang leven de medische wetenschap. Dag dokter, kunt u me helpen? Dag dokter, zijt u terecht? Dag dokter, kunt u me helpen? Als de magie maakt, lijkt maar echt. Als u het alleen eens gaat zakken, krijgt de dokter met gemak. Met een beetje knippen, plakken, slappen, wel weer super strak. Ja, je bent wat cent kwijt, maar van een hangend wel bevrijd. Dag dokter, kunt u me helpen? Dag dokter, zijt u terecht? Dag dokter, kunt u me helpen? Als het maar geen aanmaakt, lijkt maar echt. Heeft u niet wat grote tenen en is dat voor u een straf? Later als u wens horen en hij snijdt een stukje af. Ja, je bent wat centen kwijt en ook al meer rondom mijn feit. Dag dokter, kunt u me helpen? Dag dokter, zijt u terecht? Dag dokter, kunt u me helpen? Als het maar geen aanmaakt, lijkt maar echt. Je kunt het zelf niet verzinnen op het land. En de grote vraag er altijd, word je daar echt blijer van? We zijn zo lekker anders en dat maakt het leven fijn. Ik denk dat je best het ook zelf kunt zijn. Dag dokter, kunt u me helpen? Dag dokter, zijt u terecht? Dag dokter, kunt u me helpen? Als het maar geen aanmaakt, lijkt maar. Dag dokter, kunt u me helpen? Dag dokter, zijt u terecht? Dag dokter, kunt u me helpen? Als het maar geen aanmaakt, lijkt maar echt. Dag mevrouw, gaat het wel goed met u? Ik voel me niet zo lekker. Dit is een mooi moment voor de camera, Wesley. Kunt u even naar het vochtje Wilt kijken? u weggaan? Deze patiënt heeft rust nodig. Deze puinhoop staat er prachtig op. Onze lezers zullen heel blij zijn, Wesley. Wat is er aan de hand? Ik zag net dokter Jansen lopen. Een van mijn danseressen voelde zich niet zo lekker. Even onze koor in die scène van Mila en Eddie staan die bono. Wel of niet in de weg? Er zitten 15 mensen in die scène. Die passen toch niet allemaal op het podium als er zoveel bomen zijn? Ik kan in plaats van 6 bomen ook 3 op het podium zetten. Haal die bomen nou gewoon weg. Dat is het probleem zo opgelost. Nee, een bos is bos. Daar houden we nou eenmaal bomen bij. Goed, laten we dan aan de zijkant van het podium 3 bomen neerzetten. Zo is er genoeg ruimte voor de danseressen. Goed, prima. Hester, ik wil duidelijkheid over wat er moet gebeuren met het sminken. Hou het simpel. Hoe simpeler, hoe beter. En misschien moeten we in de voorstelling ook nog iets doen met bontjassen. Bontjassen? Het speelt zich af in Italië. Ziet chic uit en een leuk idee, toch? Bontjassen in de zomer, jij bent niet goed snik. Bovendien, bont is fout. Dat zou jij toch moeten weten? Belachelijk. Moet je horen wat ze schrijven. Vandaag aan de shownieuws komt theaterrepetitie eindigen in een puinhoop. Wat? Dat kan niet. Laat zien. Tijdens de repetitie stort de danseres Dolores Boersma in. De vraag is nu, kunnen de acteurs en dansers van het theater Grote Druk wel aan? Oh, die vreselijke Dolores. Om ieder klein dingetje valt ze flauw. En ook nog wel een journalist erbij is.
Die vrouw is niet geschikt voor het theatervak. Ik vind dat er slecht uitziet op die foto. Ik hoop dat ze die beelding laten zien. Nou, ik zou die journalisten wel eens goed de waarheid willen zeggen. Als mijn vader dit ziet, dan wordt hij woest. Bella, Zeg het eens, Joost. ik vroeg me af of jij en ik... Wat zeg je? Wees eens duidelijk. ik zou graag Zo, met wordt jou... hij nog gewerkt. Hoi Anna, daar heb jou gewacht met repeteren. Tja, als je zo belangrijk rol als mij, word je vanzelf van een misbaar. Nou, als we de krant mogen geloven, dan kun jij een belangrijke rol straks wel zeggen. Ik denk toch niet dat mensen dat serieus nemen. Wat wilde je nou zeggen, Joost? Laat maar, het komt later. Wat een onzin. Jullie dan? Nemen jullie zo serieus? Serieus of niet? Het is slechte reclame voor het theater. Vrienden! Armand, topacteur. Hou maar op, cabaretti. Je weet wat er in shownieuws komt. Vertaal maar eens wat dat voor ons betekent. U weet dat ik alleen in de beste theatervoorstellingen speel. Roddels, jongen, allemaal roddels. Zo goede acteur als jij zou het toch beter moeten weten, hè? Nou, Wat er ook gebeurt, de show must go on. Over show gesproken, hè? Peter Visser is geluidsapparatuur aan het uitladen. Als de acteur ze nou eens gaan helpen, dan kan Bella onze gast ontvangen. Anna, zullen wij zo de liefdescène tussen Mila en Ellie nog eens doornemen? Ik zit nog niet zo goed in de tekst. Tuurlijk, Maura, wat jij wilt. Maura, maar ik heet Bella. Zeg allemaal, jij bent toch ook een acteur? ja, hoezo? Ga dan onmiddellijk helpen die geluidsapparatuur uit te laden. Papa, zo mag je niet tegen Armand praten. Hij is leuk. Het is een geluidliefje, maar we hebben het nodig, wat je weet. Ja, de show must go on. Wat voor gasten komen er eigenlijk? Ricardo van der Vlucht met zijn vrouw en zijn dochter. Theaterproducent van de Vlucht? Ja, zeker. De grote van der Vlucht. Als hij brood ziet in onze theatervoorstelling, dan zijn al onze zorgen voorbij. Nou heeft meneer Cabaretti weer een nieuwe acteur binnengehaald. Maar daar zal meneer Cabaretti wel goed over hebben nagedacht. Daar gaat het niet om, die man is echt geen kwal van die acteur. Maar dat is altijd bij die acteurs. Het blijft een apart soort mensen. Wist je dat Millie door in je laagje koffie te kijken met Geest kan praten? Ik vind het allemaal onzin. Ik hoorde iemand lachen. Was jij aan het lachen, Willy? Nee, ik heet trouwens Willemijn. Sst! De geesten, ze hebben ons gehoord. We zijn niet meer alleen. Ik hou niet van het zweverig gedoe. Kijk maar, Gavin. Je grote vriendin is er weer. Nee, ja, is het weer ook een spokenstijd? Nou, hou maar op. Zorg mij toch niet. Ze doet wel alsof ze het wil, maar ze is een oplichter. Die geesten, ze zoeken contact. Snel, haal ik een koffie. Een kop koffie, waar ligt zo snel een kop koffie? Willy, in het café van het gemeenschapshuis. Oh ja, in het café van het gemeenschapshuis. Nou, ik moet weer even eens doen. Ja hoor, de voorstelling is weer begonnen. Ze hebben allemaal een mobiele telefoon. Om met ons te praten, moeten jullie met koffie? Nou, we zullen zien. Ik ben gek op dit soort theater. Ja, zo gek dat jij hebt doodgelachen. Tja, in Harderval. Ik weet nog precies waar ik zat. Daar. Ga je 3, 4 zo van rechts. Nou, ik heb tenminste nog kunnen lachen. Kunnen jullie niet zeggen. Haha, dat is niet eerlijk. Ik ben heel andere tijd in dit theater overleden dan jullie. Bovendien was het bij mij een aanslag. Een aanslag op de adel. En bij mijn ongeluk, waarbij ik jullie blijf zeggen. Nooit in het theater onder één kroonlucht te gaan zitten. Weten jullie wat zo jammer is? Mijn oma had de gave, mijn moeder had de gave en ik heb het niet. Het zit in de familie en het stoort me nog het meest. Waarom krijg ik niet net als mijn oma ook de geest? Ik stel me fors op en vraag, ze komt tot mij. Maar heel geen signalen uit de buurt van gene zij. Ze heeft het niet. Ik heb het niet. Ze heeft het niet. Ik heb het niet. Misschien ben ik van gisteren bij een onbekend gebied. En ook al doet het me verdriet, ik heb het niet. Niet. Ze heeft het niet. Ik heb het niet. Niet. Ze heeft het niet. Mijn moeder is nu werkelijk geen avond meer alleen. Want zelfs bij het eten zijn er geesten om haar heen. En als ze voor het slapen gaan thee neemt tot besluit, dan kiezen ook de geesten nog het smaakje voor haar uit. Ze heeft het niet. Ik heb het niet. Ze heeft het niet. Ik heb het niet. Misschien ben ik van gisteren bij een onbekend gebied. En ook al doet het mij verdriet, ik heb het niet. Het huis heeft alles geprobeerd. Helaas is er de truc nog niet goed genoeg geleerd. Met glazen vol de pen onder de tafel.
onbekend gebied. En ook al doet het mij verdriet, ik heb het niet. Niet, niet, ze heeft het niet. Ik heb het niet. Niet, ze heeft het niet. Ik heb het niet. Niet, ze heeft het niet. Ik heb het niet. Niet, ze heeft het niet. En, wat ziet u? En? Wat ziet u? Wat zeggen de geesten? Niks, ik had gewoon trek in koffie. Al die moeite om niks. Ik zei het je toch, het is allemaal onzin. Je denkt zeker dat ik een oplichter ben, hè? Ik ga het je zeggen, Willy. Ik ga het je excuses maken. Akkoepel op met je excuses. En dus Willemijn, ik ga. Weten jullie, ik heb het niet. Oplichter! Wie noemde mij een oplichter? En hier hebben we de mooiste ruimte van ons theater. De theaterzaal. Ik vind de zaal klein, liefje. De voornamelijk zo zit dat hier veel meer zitplaatsen. En hier hangt weer mevrouw Hierenvaart die het echte theatergevoel. En bovendien werken wij met de beste acteurs. En de beste dansers. Meneer Van der Vlug, gaat hier de nieuwe voorstelling van Theatro nou wel of niet financieren? Financieren? Maar ik heb niet eens van de voorstelling over gehad. De voorstelling, maar natuurlijk de voorstelling. Zit er een geheim agent in? Geheim agenten zijn zo cool. Nee, er zit geen geheim. Natuurlijk niet. Eén geheim agent is zo saai, we hebben er wel 10. 10. Bij wijze van spreken. En wat nog meer? Nog meer agenten. Mijn vrouw bedoelt er nog iets anders in de voorstelling zit. Mag ik aannemen dat de voorstelling niet alleen over die geheim agenten gaat? Het gaat over ware liefde tussen twee mensen. James Bond en Catwoman. Nee, Milla en Eddie. Aan het speelt zich af op een legerbasis. Nee, op het Italiaanse platteland. Dat is saai. Een legerbasis is zoveel spannender. Legerbasis platteland. Waar gaat het nou eigenlijk over? Maar beste man, dat is weet dat ik het gaat over Over ware liefde. En over dansen. ware liefde voor het dansen. En die geheim agenten? Ja, joepie. 10 geheim agenten. Het verhaal gaat over liefde. Op een basis, nee joh, op het platteland. Over Eddie en zijn Mila. Twee agenten in een levensgrote band. Hij zal altijd van haar houden. Ook al ziet ze hem waarschijnlijk niet terug. Het is een prachtige romance. En ze schieten de spionnen in hun rug. Of het nu om liefde gaat of actie, als je je maar inleeft in je rol, dan gaat het gelukkig niet zo heel vaak mis. En dan stromen alle zalen vol, dat is waar het ook om gaat. Als je op de bühne staat. Ons verhaal gaat over misdaad. Twee spionnen in het heetste van de strijd. Over Mila en haar Eddie. Bij de missie. En ze hebben weinig tijd. Hij zal altijd haar beschermen. Ook al is ze nu een ernstige gevaar. Maar hij zal haar weer bevrijden. En ze komen weer gelukkig bij elkaar. Of het nu om liefde gaat of actie, als je je maar inleeft in je rol, dan gaat het gelukkig niet zo heel vaak mis. En dan stromen alle zalen vol, dat is waar het ook om gaat. Als je op de bühne staat.
Nabila, Secret Annie en Nessie en een hevige paniek. Hij zal altijd voor haar vechten, de spion wordt helemaal niets meer verteld. Het complot dat wordt ontrafeld, de agenten die zijn stuk voor stuk een held. Of het nu om liefde gaat of actie, als je je maar inleeft in je rol, dan gaat het gelukkig niet zo heel vaak mis. En als rommelen zaden vol, dat is waar het om gaat. Als je op de bühne staat. Meneer Kameraad, ik ben ervan overtuigd dat u een fantastische voorstel gaat maken. Dus dat betekent dat een nieuwe theaterproject staat. U kunt vanaf vandaag verder met repeteren zonder dat er iets in de weg staat. Ik weet genoeg, meneer Van der Vlucht. Hier zullen onze lezers van spullen. Stan, ik wou die goed verhaal van je. Wat er vanmorgen in de krant stond, weet ik niet meer zien. Het komt goed. Ik neem aan dat 300 wel voldoende is om de voorstelling op voor te zetten. 300 euro. 300 euro. Ah, nee, natuurlijk niet. 300.000. Ik zal de eerste check vanmiddag openmaken. 300.000 euro. Meneer Van der Vlucht, ik denk dat ik even moet gaan liggen. Dag jongeman. Dag, ik ben Normaal naar Rode. Ik ben hoofdrolspeler in een nieuwe theaterproductie. Wat wil die van mij? Ik hoop dat u onze nieuwe theaterproducent is. U kunt er dus voor zorgen dat ik een privé kleedkamer krijg. Als hoofdrolspeler moet ik me goed concentreren op mijn rol. Dan wilt u ook zeker een privé gemaakt. Ik ben blij dat u mij begrijpt. Ach, houd je geholpen, een stukje zo acteur dat je bent. Wat is er aan de hand? Nou, de theaterproducenten heb ik geen gevoel voor humor. Wat heb je gezegd dan? Hoezo? Nou, fijn niet meer hoor. Jullie zijn wel assistenten. Ik hoef dus niks te zeggen. We zullen wel eens zien hoe je het mislukt. Maar ik weet niet hoe ik het tegen haar moet zeggen, Maura. Als ik Bella mee uit wil vragen, dan komt er steeds iets tussen. Ik heb het nu maar in een brief geschreven. Ik vind het dapper van je, Joost. Mag je de brief eens lezen? Heel even dan, omdat je mijn beste vriendin bent. Maar, beloof dat je niet gaat lachen. Kom op, Joost. Hoe leuk ken ik aan de wal? En? Wow, je kunt echt prachtig schrijven. Ja, hou maar op. Nee, echt, je kunt prachtig schrijven. Hier zo'n zin als, jij bent de lucht waar ik van leef. Zonder jou geen bestaan. Weet je hoe me geeft en mijn gevoel voor jou laat gaan. Wow, zoiets is nog nooit van mij geschreven. Jouw prins op het witte paard komt vast nog wel langs. Jij zou wel met schrijfstijl moeten doen. Theatervoorstellingen schrijven of zo. Wat is er eigenlijk zo leuk aan Bella? Haar haren, haar figuur, haar lach. En ze is de dochter van een theaterdirecteur. Nou, tot zover hebben we nog niks bijzonders gehoord. Hoezo? Je hebt er alleen maar over haar uiterlijk, Joost. En hoe belangrijk haar vader wel niet is. Maar daar gaat het toch om? Iemand moet er toch mooi uitzien? Daar gaat het niet alleen om, Joost. Waarom past Bella wel bij jou en waarom zou ik niet bij jou kunnen passen? Mijn lieve Maura, wij zijn altijd in tegenstrijd. Als jij links gaat, wil ik altijd rechts. Kijk jij aan groen, dan denk ik aan blauw. Wij zijn net als water en vuur. Het lijkt wel of je jaloers bent. Weet je wat, Joost Waakman? Veel plezier met je briefje, mama. Maura, wacht! Zeg je baan als de nieuwe meester van Values? Zo, en nou is het tijd voor meer actie in deze tent. Wat een nare man is dat? Ik zie al wel kijken of vergeet die ramen die je normaal zijn dood en bemoei ons niet met de levende. Weet jullie wat ik niet zie zitten? Dat ik hier dan de eeuwigheid jullie gezellig moet aanhouden. Hé, wat ga je nou doen? Ik heb een fantastisch idee. Ja hoor, daar was ik al bang voor. Wacht op mij, ik ben bang in het donker. Wat was dat voor lawaai? Hier is niets te zien. Misschien is er decor ingesteld. Wel nee, mijn decor staat in zijn huis. Wat
Wat is er aan de hand? Is er iemand gewond? Help, er is een koolstuk op Dave gevallen. Dave, gaat het? Heb je je bezeerd? Misschien gaat hij wel dood. Hou eens op met jullie gejengel. Ik krijg er koppijn van. Wat gebeurde daar? Ik weet het niet. Ik liep richting het podium en ineens van de kast uit de lucht. En lag ik op de grond. Jonge mensen, kijk eens naar mijn vogeltje. Zo, Wesley, staat er mooi op. De lezers kunnen weer genieten. Foto's, dat kunnen we nu echt niet bij hebben. Jongens, erachteraan. Wat is er? Ik denk dat mijn been gebroken is. Oh nee, ja. Nu komt de voorstelling in gevaar. Is dat het enige waar je aan kunt denken? Ga maar liever om Dave overeind te tellen. Hij moet nu naar het ziekenhuis. Dan veel op jouw plaats. Kom, Dolores. Het valt allemaal wel mee. Dave heeft alleen zijn been gebroken. Dat weet ik ook wel, maar het is ook maar net allemaal te veel. Stress, het dansen, de talentscouts die mogen auditie komen houden. Die auditie is helemaal niet belangrijk. En als je scouts ontdekt hebben, dan ben je nog geen beroemde danseres. Ik denk dat ik niet goed genoeg ben. Onzin. Je bent een fantastische danseres. Dolores, je kunt de hele wereld aan. Echt waar? Kom op, meid, laat zien wat voor de auditie aan gaat. Als ik op het podium sta en compleet het dak uitga en het licht dat schijnt op mij, dan ben ik vrij. Ik kan de hele wereld aan, al mijn zorgen van de baan. Ik word een beroemdheid, ja dat is een feit. Ik weet het zeker, als ik straal, raak ik jullie harten allemaal. Laat maar zien wat je kan. Doe auditie en ga door. Laat maar zien wat je kan en ga ervoor. Laat maar zien wat je kan. Doe auditie en ga door. Laat maar zien wat je kan en ga ervoor. Laat me in mijn handen gaan, straks zal ik mijn weg inslaan. Niemand weet nog wie ik ben, maar jij bent ver. Barsten van de levensval, die noemt die heeft me in zijn val. Let maar op dat ik het schop tot aan de top. Ik weet het zeker, als ik straal, raak ik jullie harten allemaal. Laat maar zien wat je kan. Doe auditie en ga door. Laat maar zien wat je kan en ga ervoor. Laat maar zien wat je kan. Doe auditie en ga door. Laat maar zien wat je kan en ga ervoor. Het is een zoektocht en een lange rit. Het is een spannend avontuur. Je leeft maar één keer, haal eruit wat erin zit. Maar we denken sterrenleven is wel duur, vind ik duur. Laat maar zien wat je kan, doe auditie en ga door. Laat maar zien wat je kan en ga ervoor. Laat maar zien wat je kan, doe auditie en ga door. Laat maar zien wat je kan en ga ervoor. Je bent gewoon jaloers naar het mijn vrouw. Ach, mensen zag me eerst niet staan. Maakt niet uit, hij is van mij. Auw, dat doet zeer. Oh, sorry. Gaat het? Ja, stop maar. Wat is hier nou weer aan de hand? Ik denk dat ik iets te ben gevallen. Mijn arm doet zeer. Nee hè, nog meer gewonnen kan ik er nu echt niet bij hebben hoor. Nou mensen, hoi, we houden even 5 minuten pauze. Bella, ik wil je iets geven. Iets geven? Maar ik ben volgende maand pas jarig hoor. Ik heb deze brief voor je geschreven. En... Zag je dit soms? Maar dat is mijn brief. Dat klopt, en hij is geschreven voor Bella. Geef Joost de brief toch allemaal? Maar zo'n mooie liefdesbrief verdient juist alle aandacht. Lieve Bella, ik ben verliefd op jou. Jij bent de lucht waar ik van leef. Zonder jou is geen bestaan. Weet dat ik om je geef en mijn gevoel voor jou lichaam. De lucht waar ik van leef, ook geef een sier mensen. Wat ben jij rotzig zeg? Alsjeblieft, niks van aantrekken.
En dat allemaal met jou. Maar ik wist niet Nou dat... mensen, laten we niet zo moeilijk. Nou, dat was maar een grapje. Ik vond het anders een walgelijke grap. Die Roen kan wel een hele schone brief schrijven. Voor iemand die het zelf zo professioneel vindt, eigenlijk een motorist. Nou, er is blijkbaar niemand die tegen hem op kan. Wat vind jij van Bella? Nou, Amma, ik vind wel dat de anderen... Weet je dat je hele mooie ogen hebt? Oh, echt waar? Misschien moeten wij samen de liefdes aan het doornemen. Ja, dat is misschien wel een goed idee. Nico, wat is het? Heb je al wat tegenslagen? Het spijt me Angelo, maar ik weet het zeker of het goed komt met deze voorstelling. Maar natuurlijk komt het goed. Het leven van het theatermaker gaat nou niet helemaal te heel veel rozen. Maar als het tulpen zijn, vind ik het ook goed. Bent u de directeur van dit theater? Mevrouw, mijn hele leven is een groot theater. Ik ben op zoek naar een nieuw talent. Zoek iets verder. Ingeboren talent staat voor u. Ik kan zingen. La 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 la. Ik kan dansen. En deze man kan prachtig alles spelen. Ja, met die brandende fokkers uit mijn mond. Ja, eigenlijk. Maar als talentscout ben ik op zoek naar een nieuw talent. Nee, ik begrijp het. Dat gitaar moeten leren spelen. Maar goed, deze man zou je even begeleiden naar het nieuwe talent. Speelt u echt waar, hè? Dat je alles op mensen zeggen. Meneer Kameraad, ik moet u spreken. Meneer Van der Vught, u bent te vroeg bij. De eerste voorstelling is van zo'n 2 maanden hoor. Nee, geen grappen. Heeft u uw krant vanmorgen gelezen? Nee, daar heb ik Tijd voor gehad. Hier, acteur raakt zwaar bij theaterrepetitie. zwaar gebond. Dat is maar een gebroken been. Daar gaat het niet om. Ik zit kapitaal in de voorstelling, maar er wordt mij niks verteld van een ongeluk. Ik moet er toch zelf de krant van lezen. Maar ik kan het uitleggen. Ik wil geen uitleg, kameraad. Dit soort krantenberichten zijn slecht voor de voorstelling. Ik zou er dadelijk nog eens goed over nadenken of ik de voorstelling wil financieren. Weet u, het leven van een theatermaker gaat nou niet helemaal te heel veel zijn. Is dit het einde? Is dit de laatste dag van al die moeite, van al die tegenslag? Niemand ziet dat ik zonder theater echt niet leven kan. Dus ik probeerde, maar zij zag mij niet staan. En wat ik leerde, is ik moet verder gaan. Niemand voelt dat de vrouw waarvan ik hou in dit theater is. Maar de show must go on, we zullen doorgaan. We doen wat we hebben beloofd. De show must go on, we zullen doorgaan. We zetten ons masker op. Tot het licht wordt gedoofd. Hoe dit ook eindigt, ik heb mijn best gedaan. Dus als het doek valt, dan laat ik stil een traan. Niemand weet dat mijn hele harte ziel in dit theater ligt. We zullen vechten, ja tot het laatste uur. Al is de uitkomst voor ons dan bitterzuur. Niemand weet wat de passie en kracht in dit theater is. Maar de show must go on, we zullen doorgaan. We doen wat we hebben beloofd. De show must go on, we zullen doorgaan. We zetten ons masker op. Show must go
moest er nog goed vanaf komen met zijn gebroken been. Maar het blijven vrienden, die acteurs. Ga me zeggen, Willy, waarom kiezen jullie het Hazenpad? Jullie denken zeker, die vrouw is gek, ze praat met geesten. Nou, ik ga het je zeggen, ik heb het niet. Wat heeft u niet? Mijn oma kon met geesten praten op een jonge leeftijd, door eerst in een kopje koffie te kijken. Is dat een bepaald merk koffie? Maar natuurlijk, dat is het. Snel, koffie! Ja hoor, daar gaan we weer. Nou, dan had ik nog eens iets. Ik word er zo moe van. En, wat ziet u? Laat maar raden. Koffie. Zeg Willy, dit is andere koffie dan afgelopen week. Ja, dat mag kloppen, want die was van 2 weken geleden. Nee, het merk Willy, het gaat om het merk. Ach, wat nou merk? Gezeur. Ik ga. Dat koffie krijgen is echt onzin hoor. Wie is daar? Ik ben de persoon die u een oplichter noemde. Dus toch, de geesten, ik kan ze horen. Nou, wees er maar blij mee. Ik hoor ze de hele dag en ze houden nooit eens hun mond dicht. Volgens mij is soms een belediging gravin. Stil nou even, Jelle. Nou wordt het interessant. Wat is je naam, geest? Ik ben Hanneke. Ik moet samen in het theater met de gravin van Ravensleggen en Jelle Doekema. Maar waarom zoeken jullie contact met mij? Toeval. En ik vond dat je moest waarschuwen. Waarschuwen? Maar waarvoor dan? Die nieuwe acteur van jullie is een nare man. Oh, excuses. Ik ben de gravin van Ravensbergen. Dag, gravin. Maar wacht eens, nieuwe acteur? Dat moet allemaal de rode zijn. Precies, die man terroriseert jullie hele repetities en heeft een hekel aan de andere acteurs. Ik ben Jelle Doekema, een leraar van theatervoorstellingen. Ja, jij heeft zelfs een harde ziel aangegeven. Maar als die allemaal zo'n kwajongen is, dan gaat hij me echt niet zeggen hoor. Maar u moet iets doen. Dat ongeluk met de decor heeft hij ook al veroorzaakt. Wat? Was dat geen ongeluk? Die man is gek. Ik ga hem straks eens goed de waarheid zeggen. Dat heeft geen zin, u heeft geen bewijs, niemand zal u geloven. Laat ik nou nagedacht hebben over een oplossing. En u gaat ons daarbij helpen. Nou, kom maar op met die oplossing, maar ik ga eerst een kop koffie halen. Een kop koffie? Mag je praten gaan met ons? Mag je mensen geen trek hebben in koffie? Ik zeg het je, ik heb een tong als een gimpie. Horen jullie iets? Het is zo stil. Ze is al 10 minuten bij de auditie. Ik weet niet of dat wel goed is. Ik hoop dat ze niet te veel kritiek krijgt. Ze wordt zo ontzettend zenuwachtig. Oh, daar zou je er hebben. O jee, het klinkt al heel somber. Kom op meidje, die zegt toch helemaal niks? Er komen vast nog wel meer audities. Hallo, de Loris krijgt een zenuwinzinking. Ik heb zo'n voorgevoel dat het al eerder in deze musical is geweest. Nou, dan ga ik maar bij de dokter halen. Dr. Francis, u komt dus geroepen. Had u ook zo'n voorgevoel? Nee hoor, het stond in mijn tekstboek dat ik nu op moest. Nou, daar ligt de patiënt. O jee, deze hebben we nog steeds niet laten maken. Gelukkig is er altijd een test met het spiegeltje. Als het glas beslaat, dan ademt de patiënt nog. O jee, ik krijg grijze haren. Vindt u dat ik grijs word? Er is nog hoop. Leuk dat u het zegt. Ik moet het ook niet erger maken dan het is. Een kleurspoelingje doet vaker wonderen. Dr. Francis, wilt u alstublieft weggaan? U belemmert de patiënten na revalidatie. Zo kun je eens close. En als er iets is, kunt u me altijd bellen. Misschien moet je maar een tijdje vakantie nemen. Ik ben door. Natuurlijk, zit je van schat, soms gaat het goed. En Ik ben door de auditie. Wat? De talentscouts waren zo enthousiast dat ze me hebben gevraagd voor het Nationaal Theater. Oh meid, wat fantastisch. Nationaal Theater. Oh ja, daar gaan we weer. Dokter! Het spijt me, Amma. Misschien moeten we elkaar een tijd met rust laten. Met rust laten, Bella, lief, we horen toch wel elkaar. Weet je nog, jij en ik, Mila en Eddie. Nee, Amma. Het leven is geen theaterspel. Wij zijn echte mensen in een echte wereld. Oh god, ik moet bijna huilen. Weet je, ik was echt verliefd op je. En ik denk dat ik de ware liefde had gevonden. Ik heb me weer eens vergist. Weet je, als je een lief vriendje had gewild, dan had je met die sukkel van de jus moeten gaan. Tegenkomt die willen altijd meer, maar ik
Ik wil alleen die ene keer. Je bent gelukkig in de liefde of gelukkig in het spel. Als ik eruit mag kiezen, ja dan wist ik het wel. De liefde van de man gaat meestal door de maag. Dit is voor mij al zeker tot de dag van vandaag. Toen ik nog een hele kleine vent was, zat ik samen met Jasmina in de kleuterklas. Ik vond haar lief en wilde altijd bij haar zijn. Maar toen deed ze mij voor altijd pijn. Ze wilde nu alleen nog maar met Erik Jan. Ik voelde me verlaten, was er dagen ziek van. Toen heb ik dus besloten, nooit en never meer. Dit is voor nu en altijd echt de allerlaatste keer. Ruzie bij de haard. Ik snap eigenlijk niet dat er bestaat. Altijd maar aan het vechten en altijd maar aan het strijd. En het kan niet anders, die mensen zijn de liefde kwijt. Mijn moeder zei ooit tegen mij, Millie, mannen zijn net als reclames. Ze bestoken je met mooie aanbiedingen, maar als je eenmaal interesse hebt, is de aanbieding alweer voorbij. Je bent altijd zo vrolijk, tante Millie. Weet je, zo'n mooie meid als jij komt haar ware prins nog wel tegen. Maar Amma, Oh, Amma, ik ga het je zeggen, Bella, die jongen gaat het zwaar krijgen. hebben de geesten u dat voorspeld? Niet precies, maar de voorspelling gaat wel uitkomen hoor. Vrienden, dansers en acteurs, kom alle naar het podium. Angela Cabaret heeft een grootste mededeling voor jullie. Beste vrienden, we hebben afgelopen week weer een tegenslag gehad, maar ik kan jullie zeggen dat het weer showtime is. En daarom is onze Dave ook weer terug. Dave zal vanaf vandaag weer de rol van Eddie Balance gaan spelen. Bedankt voor jullie steun. Racisme-vluchtlings, ik ben Eddie Balanza. Haha, Armand, dat is eens mijn beslissing. Als de anderen nou even koffie gaan drinken, dan blijven Armand, Dave en ik nog even hier. Wanneer Godstreek Cabaret die aan mezelf gebeld voor zijn rol omdat je hem niet goed genoeg vond. Niet zo veranderlijk als het theatervak. Armand, heb je nog een gouden carrière en zo is alles weer voorbij. Maar kijk dan naar die loser. Hoe kun je nou iemand op kruk een hoofdrol geven? Maar juist daarom, jongen, we hebben allemaal een beetje medelijden met Dave. Als hij zijn oude rol weer terugkrijgt, dan zou hij snel wel knappen. Cabaret die kunnen we niet maken. We praten straks verder, jongen. Jullie eens kinderen al gefeliciteerd. Dave met zijn rol. Hier geniet jij van, hè? Denk maar niet dat ik het hierbij laat zitten. Die hoofdrol is van mij. Kom op, Amma. Een beetje sportief zijn. Je hebt niet genoeg talent om een boom te kunnen spelen. Ach, idioot. Ik had dat decor veel eerder op je moeten gooien. Het was tenminste van je af geweest. Nou, bravo hoor. Jullie hebben dit op stelling gezet. Kunnen we nu of verder profiteren? Het is top. We hadden die tijd gedacht dat het een ongeluk was, maar jij zat erachter. Nou mensen, laten we niet zo moeilijk doen. Dat was maar een grapje. Was van Tja van Bella. Ik hoop dat de politie grappen kan waarderen, Amma. Dames, wil deze helemaal niet naar het bureau. Mijn theaterproductie heeft al veel schaal opgelopen eraan. Ik had nooit aan je mogen twijfelen, Angelo. Ja, tante,
Hoe wist je nou zo zeker dat Amal dit had gedaan? Niet zo zeker, Bella. Van mijn eerste man ben ik 3 keer gescheiden en die beleeft maar terugkomen. Eén ding wist ik wel zeker. Die Amal zou pas de waarheid vertellen als hij op zijn staart zou worden getrapt. Kom op mensen, dan moet u repeteren voor de meneer van de vluchtpaal is niet ontkletsen. Aha, u bent als een inbreker. Ik wil geen ongewenste mensen hier. Je hebt dit toch niet voor ons, hè? Bemoei jij niet mee. Ze had altijd zo chagrijnig als ze net wakker is. Wacht eens even. Ik ken jou. Jij bent? Ongelooflijk. Maar dat is, hij is allemachtig dat ik plekken dood nog neervallen als het waar is. Je bent al dood, Jelle. Wat? Blijf je nou? Oh, daar ben je. Nou, ik zei het je toch? Er is hier niets veranderd. Het is je gevaarlijk. Je mag hier niet komen. Straks moet ik de ambulance nog uitdrukken. Ik zie daar helemaal voor me in de krantenkop. Eigenwijze oude man krijgt die op zijn hoofd. En een bouwval. Hè? Het is wel het theater van Angelo Cabaretti waar je over praat hier hoor. Was het theater van Angelo Cabaretti. De beste man is al jaren dood. En wij lopen dat risico ook als we nog langer moeten blijven. Mijn lieve Maura, altijd in de tegenstrijd. Als jij links ging, wilde ik altijd rechts. Dacht jij aan groen, dan dacht ik aan blauw. Dat klopt, Joost. Maar ondanks dat zijn wij al 50 jaar met elkaar getrouwd. Ik hou van zoet, jij houdt van zout. Ik hou van zilver, jij houdt van goud. Ik ben graag bezig, jij bent graag vrij. Ik hou van jullie, jij houdt van mij. Wij zijn verschillend als de zon en de maan. Gaat de een zitten, dan blijft de ander staan. Lust de een melk, dan gaat de ander voor puur water, water en vuur. Ik hou van wit, ik hou van zwart. Ik wil gewoon zijn, niet juist apart. Ik ben een denker, ik wil graag doen. Ik geef een hand en ik geef een zoen. Wij zijn verschillend als de zon en de maan. Gaat de een zitten, dan blijft de ander staan. Lust de een melk, dan gaat de ander voor puur water, water en vuur. Een nacht is niet zonder loop. Een traan is niet zonder loop. En wat is liefde zonder haat? Het is zo te voelen dat het ander bestaat. Zij zijn verschillend als de zon en de maan. Gaat de een zitten, dan blijft de ander staan. Lust de een melk, dan gaat de ander voor
niet horen. Wat is hij oud geworden, zeg? Nee, jij trekt voor de zalen, Jelle. Zo mooi is, Maura. Ik kan er veel van toen nog steeds strijken. Zie het publiek weer voor me. Het is bijna alsof Angelo Cabaretti nog steeds in de theater is. Oog heer publiek, dames en heren, jongens en meisjes. Welkom in ons theater. Dus maak alsjeblieft een uur gewoon vrij. Want met een lichtje maakt mij super blij. Trajectcontrole 80 km per uur. Einde trajectcontrole. Vroom. Er zijn geen flitsers gemeld op uw route. Flitsmeister!
dan wil ik een huis.